je pro. Asai. Allee, Daf, hoe kom je dit? Zou je het gezien als we het doen? Ja, vriendelijk verplicht. Ja, vriendelijk verplicht. Tegen het niet. Dank je. Ja, mevrouw de Heer. So close to you right now, it's a force field. I wear my We zijn ongeveer over 6000 voet. Maar op gaan naar 8000 voet, dan krijg ik een mooi pas. Dan gaan we op naar 11.000 voet toe. Dan kunnen we het allemaal met draaien. Oké, ja, vrienden. Wat zijn dat? Ik heb mijn ding aan. Wel daar. right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. De week. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Amper. Well done. Dit is het. Zo, zeg ik.